Lichamelijk wie de 20-jarige prins een famke, maar dit wie dan ik het enige. Hij vielde zich namelijk zijn hele leven al een jongen. En dit waren vervolle dilemma's. Want gist nou Big Leaks naar de mannen of naar de vrouwen-wc? Maar het besluit dat het voortaan als man door het leven gist, dat komt net uit de lof voor hem. Ik voor prins net. Ik heb prins Vleegje naar zijn verhaal. Nou hallo, ik ben Prins en ik ben nu 4 weken aan de testo. Bijna 4 weken. Goed hè? Ja. Nou, ik geloof dat ik daar nu wat over ga vertellen. Prins is alweer 4 maanden onder testosteron en hij is in volle opzichten bij zijn geslachtsverhoring dwaande. Naast zijn videoblog fotografeert Prins van zijn studie oorjongens die het echt in het verkeerde lichaam zitten. Mijn 180 graden moment is dat ik groen licht kreeg bij het ziekenhuis en dat ik mocht beginnen met hormonen. De hormoonbehandelingen, want nu ben je een jongen en vroeger was je een meisje, om het zo maar te zeggen. Voor jullie zal dat zo eruit zien inderdaad. Zo rond mijn puberteit begon ik te merken dat het gewoon niet klopte. Dat ik wel degelijk anders was dan andere meisjes. Ik neem aan dat het wel een proces is, dat je daar langzamerhand achter komt, wat meer, of niet? Ja, dat is echt een groeien, denk ik. Nou ja, ik wist bijvoorbeeld altijd dat ik op meisjes viel. Ik werd ook wel verliefd op jongens, maar ook op meisjes. En toen dacht ik eerst van, dan ben ik bi of lesbisch of zo. Op een gegeven moment klopte dat niet. Want ik dacht, hoe kan ik nu lesbisch zijn als ik me geen meisje voel? Wat is dan je volgende stap als je daar helemaal achter bent? Ouders vertellen, vrienden vertellen, ja. Wat vertel je dan tegen je ouders? Ik heb mijn ouders een brief geschreven. Daarin heb ik verteld dat ik me geen meisje voel. Dat ik wel dezelfde persoon ben, maar dat ik liever geen zij meer genoemd wilde worden. Omdat dat gewoon niet klopte bij hoe ik me voelde. Ze reageerden gewoon heel goed. Geen rare, nare, boze reacties, helemaal niet. Nou ja, wat gebeurt er met jongens? Die krijgen de baard in de keel en die krijgen een snor en gezichtshaar. Ja, ik kreeg dat natuurlijk niet vanzelf. Dus voor mij was het vanzelfsprekend dat ik dat zou krijgen, maar het gebeurde niet. Nee. Wat is dan de oplossing? Inderdaad, die hormonen. Mijn kin jeukt enorm, want er komen haartjes door. Echt gigantische jeuk. Het gevoel van jezelf, zeg maar, is het veranderd sinds je die hormonen neemt? Ja, hoe ik naar mezelf ga kijken wordt steeds beter. Zeker wel. Omdat het klopt steeds meer als ik in de spiegel kijk. Tuurlijk, er zijn dagen dat ik ineens heel onzeker ben over alles. Maar er is gewoon geen andere. Er is voor mij gewoon echt geen andere weg. Prins werd nog al een periode in Friesland, maar hij groeide op in Brabant. Als Ben hield hij wel jurkjes hoen, maar interesse in typische famkesdingen, dat had hij meer hoen. Op een basisschool in Benaam zochten we weer rond op de heren van zijn jeugd. Heb je altijd al geweten dat je eigenlijk een jongen bent? Nee, niet altijd. Voor mij was het niet heel erg aan de oppervlakte. Ik ging met meisjes om en ik ging met jongens om. En ik dacht eigenlijk helemaal niet over na van ben ik nu een jongen of een meisje. Nee? Nee, jij wel? Nee, eigenlijk ook niet, nee. En hoe kwam je er dan eigenlijk toen achter? Er is niet een heel specifiek moment geweest dat ik dacht van hey, Nee. dit is het niet, maar het klopte gewoon niet. Dat gevoel had ik wel al heel lang. Ik ben op internet gaan zoeken en daar kwam ik verschillende websites tegen en ik ging ook mensen vinden die hetzelfde hadden. Zo heb ik een jongen en een meisje leren kennen via internet. Een jongen in een meisjeslichaam dan en een meisje in een jongenslichaam. Toen zeiden ze van, morgen is er een meeting, dus kom erheen, ga gewoon. Toen ben ik naar die 2 toegegaan en toen dacht ik van, dit is het gewoon. Ja, was het echt toen dat je echt realiseerde van, dit heb ik ook? Ja.
Ik kon ze wel zoenen. Wat gaat er door je heen? Als je Ja, daar na zo'n ontdekking... ontzettend veel. Ja, ik kon de dingen ineens een plekje geven of zo. En die gevoelens waren iets minder onbestemde gevoelens geworden. Ik kon er nu wel de vinger op leggen. Vielen er ook dingen op zijn plek of zo? Ja, dat absoluut. Ja? Ja, zo was ik in de kleuterklas. Was ik heel erg verliefd op een klasgenootje. En ik had haar uitgenodigd voor mijn feestje. En daarop zei zij heel bot nee. En ik weet nog dat ik dat echt verschrikkelijk vond. Maar ik heb er nooit bij stilgestaan dat misschien vreemd was dat ik op een meisje verliefd werd in plaats van op een jongetje. Voor mij was dat gewoon hartstikke logisch, want andere jongetjes die gingen ook op de meisjes af. Ja. En zo deed ik dat ook. Je wil ons niet vertellen hoe je vroeger heette? Waarom is dat eigenlijk? Voor mij voegt het niets toe om anderen mijn oude naam te vertellen. Dat is het meer. Hebben ook mensen nog wel eens dat ze je met je oude naam aanspreken? Ja, dat gebeurt nog Vind je wel. dat vervelend? Ja, best wel. Ja? Ja. Mensen gaan er gewoon vanuit dat ik een jongen ben. Bij de kapper en gisteren toen ik mijn kapotte mobiel wegbracht, stond er gewoon op het bonnetje de heer. Ja, dat is goed. Het gebeurde eerst ook wel eens, maar het gaat nu steeds vaker goed. Prins, hoe zie jij jezelf in de toekomst straks? Over 10 jaar bijvoorbeeld? Ik wil sowieso graag blijven fotograferen. En ik hoop dat ik over 10 jaar ergens bij zee woon. Ergens bij zee? Ja. Oh, daar gaat hij! Oh, ik hoop dat je wens uitkomt, Prins.